Oranje Wieken, Wiebe Reensema is eerder mij een erespeld. Want als dank van zijn werk, als consul van Stichting Oorlogsgrijven in de gemeente Dantimendeel, had Wiebe Reensema dus 5 september een gouden erespeld uitgekregen uit handen van Peter Wolderink. En hij is inspecteur bij de Stichting Oorlogsgrijven. En burgemeester Agricola, wie ik aanwezig. Wiebe Reensema, die zit hier bij ons in de studio. Goedemiddag en welkom. Goedemiddag, dankjewel. Ja, als eerste dan maar van het lokwezen bij elkaar speelt. Ja, dankjewel. Ja. Wie dit een verrassing of wist niet hiervan? Het wie echt een verrassing, ja. Het wie echt een verrassing? Ja. Ik hier een oorspraak met mijn opvolger. Ja. Ik zou me informeren. Maar ja, toen moest ik in 1 mei naar de Rietzeil. Oké. En toen zei ik burgemeester staan, toen wist ik het wel hoe veel. Ja, oké. Dan is er meestal een speeltje in geding, de burgemeester erbij. Ja, dat gebeurde wel vaker. Ja. 25 jaar consul, ja, dat is een heel skof. Hoe ben je hier ooit mee begonnen? Ik ben in 80 bij de gemeentekamp en toen wie ik degraver. En dat is een heel paar oorlogsgraven op een begraafplaats in Dantimendeel. En die waren toen al mij onderhouden natuurlijk. Ja. En toen ging mijn voorganger die ging eruit. Ja. En toen had de burgemeester mij bevriend. Oké, maar ja, dat moet je dan echt willen of net? Hier daar een soort affiniteit mee? Mensen die alleen maar in de oorlog? Of, ja, zeker. Ja? Wat voor achtergrond is dat voor jou? Of wat is... Nou, ik vanuit de familie er wel wat gebeurd en zo en al zulke dingen meer. Ja. Ja. Dus dat weer voor jou wel een motivatie om te zeggen, ik wil die graven wel onderhouden. Want, want wat doe je eigenlijk precies als consul? Als consul, dan steen je voor het onderhoud van die oorlogsgraven. En je onderhoudt je door inspecties voor de Oorlogsgraven Stichting. Ja. Peker in het hier. Maar dat is een landelijke stichting? Dat is een landelijke stichting. Ja. Oké. Dus de beschermheer is de koning. Dus dat is ook nog een beetje vernaam. Ja. Ja, precies. Ja. Maar, nou ja, mijn beeld is altijd, ja, hier en daar net vaak, maar als je eens op zijn plek komt, die graven die zien er altijd perfect uit. Ja. Dat maakt misschien echt, maar dat is dus echt wat je hebt doorgedaan. En dat is eigenlijk een beetje uw streven natuurlijk. Ja. En dat is eigenlijk een taak van u. Zoals dit ik omschreven in een functie omschreven voor consul. Ja. En dat moet ervoor zorgen dat het netjes is. Ja, maar dan go je daar dus echt regelmatig in om te zien dat je nog netjes bij en net. Hoe werkt het soms? Ja, dat is minimaal 2 keer in het jaar horen we een inspectie. Oké. En een inspectie wordt vastlijnen en dat gaat naar Den Haag, naar de Oorlogsgravenstichting. En dan wordt erop reageren. Ja. En dan reacties af, wat is goed of is net goed? Ja, nou ja, we praten de dingen, bijvoorbeeld dat er als keer een monument heeft, dat er natuur kan het komen, want ja, er zijn al oude monumenten soms. Ja. En dat is, en het onderhoud wordt besprutsen. Want de gemeente is er verantwoordelijk voor? Of is dat alleen nog de uitvoerende instantie? Het is een uitvoerende instantie, ja. De Oorlogsgravenstichting die vraagt aan de gemeente van dat die een consul leveren kan. Ja. En dat je via de burgemeester, je via een onstelling. Ja, je wordt dus echt benieuwd door de burgemeester. Juist, ja. Nou hebben we in Dantimendeel, hoeveel wie daar 8 Nederlanders liggen daar begraven als oorlogsslachtoffers en 18 geallieerden. Lezen deze mensen al hier op een kerkhof ergens? Of? Die lezen heel vertellen over de hele gemeente Dantimendeel. Ja. Dat, want ik kom zelf er nu dan woord en daar op kerkhof, daar lezen een aantal graven, ik weet niet precies hoeveel. Ja, daar leidt een plot met 8 piloten. Ja. Maar daar lezen dus ook nog 2 burgerslachtoffers uit de oorlog. Dus, ja. Maar ben al die mensen die omgaan binnen, ik erg begroeven op een kerkhof binnen er gewoon, ja, je show hier en daar, ik wil eens, dat ben echte graven, weet ik nog hoe praten. Dus, dat is. Maar ze lezen wel al je begroeven, al die mensen die omgaan binnen, of want toevallig in Dan Boord hebben we even nog, er is ook nog een plek waar een herdenkingsplek is, ik maar zo naar achterbij, maar ben die mensen daar dan ook begroeven of niet? Nee, want toen meest in Nederland alleen maar begraven op een begraafplaats. Dat is dan maar net in de wilde weide. Oké, maar goed, ik van de Wolle, wie in de wet misschien ik weet wat hoor. Dat ben het gedenkplakken. Ja, oké, dat is in die zin is dat wel heel oors. Nou ja, al die mensen, ken je die verhalen wat van die mensen, hoe dat gebeurd is? Ja, dat is wel heel prettig, ja. Ja, hè? Ja, dat is echt. Het is zelfs in mijn carrière heb ik bezocht om een paar graven
dat ik bieten kreeg, omdat ik wist dat die mensen wat in de oorlog gewoon heen. Ja, oké. Maar dan is de beslissing natuurlijk van een oorlogsgravenstichting. Pakken we dat op, pakken we dat net op. Daar hebben ze hun oorstreep formuleren voor. Ja, precies. Ja. Dus dat kun je allemaal melden. En nou, ga je ook speciale verhaal mij maken of speciale dingen in die 24 jaar? Ja, dat is mij wel een beetje bijbleun. Ja, nou ja, wat zou ik zeggen? Nou ja, je bijvoorbeeld je onderhouden die graven. Ja, dus je namen op. Dus die mensen die hebben ik nog familieleden. Nou, vorige week hebben we in Holwert dezelfde bedenking gewoon van het vliegtuig wat daar omkwam is maar 4 Engelse, of in ieder geval 4 slachtoffers. Engelsen en Australiërs volgens mij. Nou, dat ben natuurlijk echt verhaal. Dat ben jonge jongens. Nou, die in dan woord lezen, dat ben misschien echt jonge mensen geweest. Dat weet ik niet. Maar heb je daar een connectie mee of zo? Of heb je contact met de familie gewoon? Of heb je daar verhalen? Nou, die hebben wel gewoon dat de familie kwam, ja. Dat is echt, dan maak me van tevoren, of we dat wisten, dan maak me van tevoren het spul nog een beetje extra netjes. En dan zeiden we er vaas bij dat er wat bloemen zetten we gewoon. Ja, en heb je daar dan ook wel eens bij geweest, of niet? Of? Ik heb wel eens gewoon trouw, ja. Nou, dat is denk ik ook wel bijzonder, of niet? Om met die nabestaanden te praten. Ja. Want, hoe reageren ze dan naar jou daar? Nou, dankbaar. Ja, kun je me voorstellen. Ja. Ja, want wij waarschijnlijk, het zijn boetelanders al hier op hele oren plakken in de wereld dan daar boord. Ja. En dan komen ze hier en dan kan ik me voorstellen dat wel dan nog emoties oproepen kan. Bij nabestaanden. Ja. En daar ben je dan ook wel bij. Nou, je houdt de mensen wel gelegenheid om daar alleen nog mee om te gaan natuurlijk. Ja. Hey, ja. Je meldt je wel even om, maar en even een praatje, maar verder dan... Nee. Nog even van de week eens gespeeld krijgen. En ja, eigenlijk betekent dat je van de week hier wel even contact zijn. Je eigenlijk het langer dan 24 jaar. Maar goed, voor die 24 jaar heb je die speeld krijgen. Ja. Nou stop je echt? Ja. Nou is klaar? Mijn werk weer soort mijn hobby ik wel een beetje soms. Ja, dat is... Ja, oké. Maar je moet een stapje na 24 jaar of moet je ophouden? Nee, maar het is de bedoeling dat ik aan ze met pensioen gaan. Oké. En ik werk bij de gemeente Dongeredeel. Oh, dus ja. Dan ben ik net meer bij de gemeente Dantemerdeel. Nee, dat is Noord-Friesland. Ja, dat zijn dus 2 redenen dat ik denk van ik hoor er nu maar mee op. Ja, oké. En nou ja, het is echt een beetje je werk is je hobby, zei je al een beetje. Ja. Begin je dat net pissen dan straks? Ja, maar ik kan heel veel hobby's. Ja, een heel veel hobby's? Ja. Maar zie je dan nog wel, bij wijze van spreken, nog wel eens een keer de Hebsjerk of kom eens even scheren door die opvolger van mij het beroerd? Ja. En dan steek ik hem wel op schouder. Ja, je hoort wel contact. Ja. Nou, dat is hartstikke mooi. Nou, ja, Wiebe Reensma, ik wil jou bedanken voor jouw taljachting en nogmaals gefeliciteerd met dit prachtige spel die je kreeg. En ik wens je nog een weekend.